Ja, de Highland Games zijn een van oorsprong Schotse traditie. Het vermoeden bestaat dat vroeger, lang geleden, de clans een soort van competities hielden om te zien wie de sterkste van de clan was. En uiteindelijk dan de sterkste van de streek was eigenlijk. Ja, nu zijn vandaag hier dan ook de Highland Games. Ja. Wat kan je precies verwachten op zo'n dag? Het is eigenlijk een beetje een tweedeling. Hè. Vandaag is het, zaterdag is de Strongman wedstrijd en morgen is dan eigenlijk de traditionele Highland Games. Vandaag Strongman zijn het, zoals het eigenlijk zegt, de sterkste manwedstrijden. Dus het gaat echt om kracht, om brute kracht die erbij komt kijken. Dus dat is gewichten tillen, stenen tillen. Wat we dan wel doen bij die Strongman-wedstrijd is nu dat we een beetje een combinatie maken van Schotland, Schotse cultuur en die Strongman-wedstrijd. Dus de deelnemers hebben wel een kilt aan. Het zijn niet de mooie ronde stenen, maar het zijn echt grote natuurstenen die ze moeten tillen, dat soort dingen. Dus er zit wel een Schots tintje aan. En dan zondag zijn het de traditionele Highland Games. Dat is de cabertoss met de boomstam gooien, met de hamerslingeren. Dat soort dingen. Ja. En is het ook echt specifiek op mannen gericht of zijn er ook vrouwencategorieën? Nee, dus inderdaad, vanmiddag zijn het wel alleen maar mannen. Morgen met de Highland Games is er ook een competitie met dames. Ja, ik zag zelfs Kids Games. Ja, die organiseren we ook. Hè. Dat is ook voor de bezoekers willen we zo groot mogelijk aanbod van allerlei verschillende dingen aanbieden. Dus het zijn de games, het zijn kid games, dus de kinderen kunnen ook hun sterkste kant laten zien. Er is ook een hele braderie, er is een markt, er is echt er is van alles te zien en te beleven. Ja, kan je hier op voorhand nou ook echt voor trainen of is het echt gewoon puur in de sportschool spieren kweken? Nee, er wordt, zeker bij die Highland Games is het echt niet alleen maar echt kracht, er is ook heel veel techniek. Juist die combinatie van de kracht en de techniek is heel mooi in de Schotse Highland Games. Hè. Het is niet alleen maar net zo'n boomstam, die kun je wel optillen, maar je moet hem ook nog op de juiste manier weten te gooien. En daar komt echt wel een stukje training en techniek bij kijken. Ja.